De dag na Prinsjesdag is er een van voorzichtig optimisme. Ondernemers kunnen wel stiepen en yield krijgen van Den Haag, maar dan moeten ze zelf stappen ondernemen, vindt het NOM-directeur Jansen. Want dat gebeurt op dit stuit net of te min. Het is heel sterk in zichzelf gekeerd. Als je kijkt naar de economie zoals die zich zou moeten ontwikkelen, dan moet je tegenwoordig vooral van export hebben. En maar een heel beperkt deel van het Friese bedrijfsleven exporteert. Dus je bent heel sterk op je eigen omgeving gericht. Dus als je wilt groeien, of als je werkgelegenheid wil laten groeien, ja, dan gaat dat gewoon op die manier niet. Nederland staat bekend als een exportland, maar krijgt daar mist Friesland de slag. Er wordt maar 3% vanuit uw provincie naar het buitenland verkocht. Het Friese bedrijfsleven moet een voorbeeld nemen onder nieuwe generatie ondernemers. Wat je wel ziet is dat jonge ondernemers veel sneller geneigd zijn om ook samen te werken. En samen te werken is niet alleen gewoon we gaan samen op pad, maar ook we gaan samen nieuwe producten maken. Want door samenwerking komen we verder. En die zijn veel opener daarin naar elkaar toe, ook naar concurrenten. De bijeenkomst van de morgen in de Stendenhegeskwallen stie in het teken van de begrippen ondernemerschap en lef. Het Friesland ook wel lef. Nou, het kan wat beter. Volle beter? Ja, ik vind gewoon dat we meer naar buiten toe moeten. Dus meer nieuwe markten moeten zoeken. Ja, en daar gaat dan echt wel eens een keer wat mis. Maar onze groei moet daaruit uitkomen. En dat betekent dat je inderdaad meer lef moet tonen. Commissaris van de Koning Jorritsma wie juster in Den Haag bij de troonrede. Hij zocht een soort jachtpuntjes van Friesland. Het is mooi dat dus Koning en dus vanuit het kabinet aandacht is aan voedsel, aan landbouw, aan zuivel, aan wetter. Aan het feit dat er de BTW op arbeid 6% bloot. Nou, dat is voor u heel wichtig. Leven de koning!